Snel en kort genomen, maar hier. En Zwarthoek. Dat gaat wel lekker zo voor Groningen. Wolters weggestuurd, Hateboer. De kogel met een kogel. Dat is een beetje een flauwe grap, maar goed. Hij ligt voor de hand. De eerste actie dus van deze centrumspits van Leon de Kogel. De Kogel die nu mee verdedigt. Met Dibbling. Dat is een goed balletje achterlangs op Mahi. En een prachtige goal. Een prachtige goal. Een mooie loopactie. Schitterend diagonaal ingeschoten. De zesde goal alweer van Mahi. Goed de voordeelregel weer toegepast op Bas Nijhuis. Dan een steekballetje en dan komt Mahi mooi achter zijn man. En prachtig ingeschoten. Werkelijk prachtig. Asiente moet terug, want voorin is niemand nu wel. Antonia, die is snel, krijgt hij die bal mee, die krijgt hij mee. En wat kan hij ermee? Wat kan hij ermee tegen Sergio Pat? Hij scoort! Ja! Dat is toch zijn kracht, zijn snelheid. En dat doet hij knap hoor. Het was een moeilijke hoek. En zo is de tactiek van de Go Ahead na een half uur in ieder geval even één keer geslaagd. Groenbast verliest van Jensen, Roesnak, Mahi. Naast. Onder het motto: als je het niet probeert, wordt het nooit wat. En zo is het ook. Zo'n speler, die ziet dat. Dat pad ver voor zijn doel staat en denkt, laat ik het maar eens wagen. Groenbast. Dan gaat Antonia weer. Maar komt weer niet bij een medespeler. Dat is jammer dan voor Go Ahead. Rietsmaier. En pad. Van Niet. Van Wie het verlengt. Maar Hateboer krijgt hem er niet in daar. Ja, ik blijf het vreemd vinden dat Groningen zo afwachtend voetbal thuis. Dat het niet veel meer druk zet. Dat gaat Mahi nu doen, want die is het zat. Maar dat moet je met z'n allen doen. Schenk. En nu levert het misschien succes op. Met Tibbling. Jensen. Nu is het Groningen dus dat omschakelt. Roesnak. Sørloth. Het scheelt weinig met Hateboer die een corner wil. Maar die krijgt steeds een sprint niet. Scheidsrechter zegt niet. Waarom? Ja, omdat de arbitrage het anders ziet. Hendrik stuurt Antonia weg. Ja, en dan is het weer alarmfase hoor. Antonia, wat moet men Misevic doen? Hij doet niks, hij durft niks. Rietsmaier. En dan komt Reiner die bal uit het doel. Ja, die Antonia toch, die dekselse Antonia. Dat is toch leuk om naar te kijken hoor, zo'n sneltrein. Die heerlijk gebruik maakt van zijn snelheid. Weg is die, hupsakee. 2-3 meter loopt hij zijn man eruit. Ja, wat doet die man? Hij overlegt Evans Faber met Marcel Groningen, met Bril. De andere assistenttrainer is, ja, die kent u natuurlijk, Peter Hoekstra. Dibbling, en daar is Sørloth weg. Daar is Sørloth weg. Wat kan die? Oh, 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 oh. Wat een onkunde. Wat een onkunde. Of hij had het zelf moeten doen of die bal goed en zuiver op mij hier moet afspelen. Maar hij houdt het niet meer vol. Hij heeft zelf aan, hij moet gewisseld worden. En dat haalt toch de angel uit het aanvalsspel van de Eagles. Want Brands is meer een komende man, een team. 7 keer verloren. En dan misschien in een uitwedstrijd, een lastige uitwedstrijd, een punt halen. Maar gebeurt dat ook? Schenk op denk. Daar komt Van Nief. En een vrije trap dan op, ja. Niet zo'n handige overtreding daar van Hendricks. Het woord is aan Van Nief. De daad is aan Van Nief.
De ruimte links bij Zwarthoed is redelijk groot. Maar hij raakt de muur. En dit is Maatsen. Maar die glijdt weg. Van Mief dan nogmaals. Tibbeling. Is hij daar dan? Nee, Sørloth. Wat een kans. Maar dat is onkunde. Dan kan je gewoon niet beter. En zo eindigt dit duel. Dit laatste duel van FC Groningen thuis in de Euroborg in 1-1. En is Hans de Koning dolgelukkig met dat punt.